Vindt u ervan? Ik vermaak me prima. Ja? Ja, u ook? Nee. Niet? Ik vind het verschrikkelijk. Echt verschrikkelijk. Ik vind Fino bespottelijk. En ik wil u ook oproepen, stop Fino. Ja? Tegen het verspreiden van kennis op een manier die eigenlijk niet past. Weet je, schoenmaker blijft bij je leest. Okay. White man can jump. Dat soort dingen. Ja, nee, maar ik ben hier gewoon omdat ik me kapot erger aan dat volk wat hier rondloopt. Nou, niet u, maar gewoon, zeg maar, dat kleinburgerlijke zichzelf inlatende wijncorifeeën, zogenaamd. Hè? U is wijnkenner? U is wijnkenner, ja? Zal voor zijn kenner. Nee, maar wijnkenner? Nee. Nee, nee, nee. Nou, Vino ook niet, hoor. Nee, dat zijn gewoon een stel... iedereen mag wijn lekker vinden, dat zeg ik. Ik zeg ook niks anders. Maar wat ik heel raar vind, is dat iedereen zich maar een expert mag noemen tegenwoordig. Mensen die 3 keer een Albert Heijn wijntje hebben opengetrokken, die zeggen, oh ja, die afdronk. Nou, dank je de koekoek. Nou ja, dat ze een mening hebben over dingen, dat vind ik prima. Maar je gaat je auto toch ook niet naar je schoonzoon brengen, omdat hij toevallig ooit een keer een auto heeft gereden. Dan moet je ervan genieten en luisteren naar experts en niet andersom. Nee, en u bent expert? Ja. Ja, ja. Ja, ja, ja. Duidelijk. Ja, ja. Wat drinkt u? Wat zegt u? Nou ja, dit is verschrikkelijk. Maar er is niks anders te krijgen. Dus we hebben hier een paar goedkope wijnboeren bij elkaar geraapt. Wijnhandelaren. Ik wil ook oproepen om hier niet langer aan mee te doen aan deze schertsvertoning. Ja. Ik roep u op, eigenlijk zou ik liever dat u naar huis gaat nu. Maar blijf nog even, want het is gratis en je kan hier gratis drinken. Luister niet naar al die andere mensen. Ik roep u op, kom hierheen. Kom 1 november. En zeg het verder, Vino. Het is genoeg. Genoeg geweest, is het. Ja? Tot hier en niet verder. Zoals u zou zeggen in Noord-Amerika, we draw a line in the sand here. Ja, toch? Ja, oké. Okay. Nee, u doet dingen met wijn. Maar dan weet u juist wat ik bedoel. Dan weet u precies wat ik bedoel. Toch? Ik ben wijnexpert. Ik proef, ik ben sommelier. Ik heb gestudeerd, ik heb druiven tussen mijn dingen gehad. Wat drinkt u hier bijvoorbeeld? Volgens mij is het een Californisch wijn. Kijk, volgens mij is het een Californisch wijn. Ja, het is een Californische wijn. Ik heb een wijnhandel in Beemsterswaag heb ik erin. Het is hier een ellende, hè? Hier. Ellende, toch? Wat mij stoort is dat kennis tegenwoordig zo vluchtig is geworden. Je zult even mee moeten komen, want ik ben best aan het lastigvallen hier, hoor. Nee, helemaal niet. Dat hoor ik dus wel, je moet even mee naar buiten komen. Moet je meelopen? Ja, maar dat is een beetje een rare bedoeling dit. Sta je toch gewoon een wijntje te drinken? Ik bedoel, want hoeveel van deze mensen hebben echt druiven tussen hun tenen gehad, hè? Toch?